We hebben nu een soort zinnen in de maandtijd, maar in de middag kwam er meer bewolking voor. En wat wie het geloepende kaart, zeker in de wind. Ja, die wind die maakt het van gevoels dan min 3 en min 5. En die matige gewoon vrij krachtige wind die hebben we echt mooi. Joen en vannacht hebben we een afwisseling van bewolking en opklarings en de temperaturen die zak je bij een aannemende wind naar min 2 en min 4 graden in het oosten van Friesland en dat is matige frost. Misschien dat er zo dan eens even wat meer bewolking van komt, maar misschien een storke of een sneeuwbuiken in het waardgebied. Morgen hebben we eigenlijk eenzelfde dag als vanmiddag en joet. Maar een temperatuur die komt te lezen tussen de 0 en 2 graden maximaal. Er is een soort bewolking, maar soms komt ook even de zinnenvat lucht. Heel misschien valt er een licht beetje sneeuw in het waardgebied uit de bewolking. De wind die bloot sterk, dus het bloot ook van het gevoel een stuk kouder. De wind is matig en vrij krachtig, windkracht 3 en 5 uit het noordesten. En dan ben we daar ontfruitjig voor de komende dagen. Ja, dan hebben we vreed ek een dag krekkersjoerd, waarbij de zinnen zich nou en dan even zien liet. Temperaturen zijn ambitie om hetzelfde, 1 graad in de plus en in de nacht min 5. Ek sneeuw beloot het droeg, maar geregeld even de zinnen en die noordoostelijke wind die houden we. En ek snijden is nog een dag waarbij de temperaturen in de nacht onder 0 komen, maar er is al wat meer bewolking en er kan ik wat sneeuw komen. Wat dat onbelangrijk, we zitten nog midden in de winter.